Ha, goeie. Wij wien benijd. Wat ben jou Joert aan het doen? Wat ik Joert aan het doen ben? Ik ben wat met de hinders aan het doen, de skiep en dat spul. Maar we even tot het hek komen. Ja, je mag wel tot het hek komen. Dan door meer. Maar jou hebben een Lietse camping hier. Nee, de net een camping. Adeline die had les voor straling en die met plak hebben geen straling is. Toen vregen ze dat ze hier even staan komen. Nou, prima. Wat bedoel je ermee? Zij kennen het hoe straling. Ja, dan met me haar zelf even vregen. Want ik kan het vers beter vertellen dan ik. Wat voor straling heeft u last van? Hoogfrequent, vooral van masten, smartphones, dat soort dingen allemaal. Alles waar een wifi-ontvanger op zit. Camera's, je kunt ze gek niet bedenken. En wat krijg je? Wat docht dat met jou? Ik word duizelig, ik krijg heel erg hoofdpijn, ik heb last van mijn kiezen. Vermoeidheid natuurlijk ook, op een gegeven moment zit je er zo lang in. En ook last van spieren, spierpijn, gewrichtspijn, spijsverteringsproblemen. Dus je hebt inderdaad klachten die meteen ontstaan als je ergens in de buurt bent, maar ook gewoon die langere tijd dan zo steeds erger worden. Ik kan er wel wanhopig van worden. Ja, nou, dat klopt. Dat ben ik op het moment ook. Hoe viel het om je te wenen dan? Nou, op zich aan de ene kant voelt het heel goed, want ik heb heel veel klachten heb ik nu niet. Maar er komt heel veel stress van andere dingen voorbij, want het hele camperleven valt natuurlijk, want het is nou weer een winderige dag. Als het dan ook echt heel hard waait, dan is het gewoon niet leuk. En ook als het regent, je moet elke 2 dagen bijvoorbeeld een potje doen, dat soort dingen allemaal, als voorbeeld. Ja, en financieel is het gewoon, het is gewoon niet meer te doen. Ik had natuurlijk al een achterstand. Want de kerst net werken. Nee, ik kan niet werken. Nee. Ik kan misschien ergens wat doen waar het stralingsarm is. Hier kan ik wat dingetjes doen buiten. Maar ik kan niet in een gebouw zijn of iets dergelijks. Of het moet al een gebouw zijn zonder wifi en straling. Maar waar vind je dat nog? Daar ben ik meestal zitten. Nou, daar klopt helemaal niks van. Van de meesten hebben geen last van straling. Nou, het is een hele grote groep hoor. Die wordt steeds groter. Sinds dat de 4G live is gegaan, is het veel groter geworden met 5G ook nog weer. Het is echt, die mensen worden niet gehoord. Er worden geen programma's over gemaakt, in ieder geval weinig. Dus ze zeggen gewoon, het zit tussen de oren, maar er zijn heel veel onderzoeken dat het gewoon echt niet tussen de oren zit. Dieren hebben er ook last van, natuur heeft er last van. Het is allemaal heel duidelijk. En hoe kan het toch zo hier geen last heeft? Nou, omdat de straling hier gewoon heel weinig is. Want de mast die staat heel ver weg. En dat is voor Nederlandse begrippen komt het bijna in Nederland niet voor dat de mast zo ver weg staat. Dus, en ik heb het geluk dat hier ook wat bomen tussen zitten. Dus ze houden het ook nog tegen. En het zit ook net een beetje achter de boerderij. Dus dat geluk heb ik. En er zijn niet veel plekken meer in Nederland. Hoe is die toekomst? Want ja, dit is net te ontwieken. Nee, de gemeentes willen mij ook niet helpen. Of kunnen niet helpen. Dus ik probeer een inzameling op te starten. Want mijn camper is ook lek. Het is een oude camper en ik heb ook oude campervet, straling ook. Ik zit wel inderdaad ook met de huisarts van hoe kan ik überhaupt nog verder? Maar Jaap, hier is ook iets van de kerst voor bij mij, bij mij wil sliepen. Adeline die vregen van, een paar maanden moest ik zo'n plak hebben. En dit, maar de straling is het hier wel vrij acceptabel. Nou, dan zei ze Adeline tot de winter weer terug om. Wat heb je ook les van straling? Nee, ik net. Maar ik denk altijd, hier is wel plak. Nou, dan moet het daar even kennen. Het is hier nog goed te doen en in Friesland zijn hier nog de verhouding nog van de meeste plekjes. Maar dan moet je wel geluk hebben dat je er ook kan staan met campen. Zo skarrelst een beetje van het ene stralingsvrije plakje naar het oren. Ja, precies, ja. Nou, succes, dankjewel. Dankjewel.